Ah ja, vrienden. Jullie moeten je er ook dood aan ergeren, net als ik. Ja, dat kan toch niet anders? Waar je ook kijkt, op tv, overal zie je D66. Ja, het maakt niet uit welk programma je opzet. Of het naar Buitenhof is, of die Galiet van Sofie, of op 1, of de Jinek, of WNL op zondag, of zoek het uit, zeg hé. Overal zitten ze, die D66. Want ik zei het al, die kakelende, die gaat natuurlijk gebruik maken van dat fakkelgebeuren, slachtoffertje spelen. Ja, en die zat dus overal weer. En als er geen D66 is, hè, dan hebben ze wel allemaal deugende en politiek correcte aan tafel zitten, zoals bij de Jinek. En die ook allemaal ons even duiden en vertellen hoe het precies zit, hè, met ook D66 en met dat hele K-gebeuren. Ach, vriend, het is toch werkelijk. Het is echt onmisselijk van te worden, hoor, vrienden. Ja, want dit gaat veel en veel te ver. En, want dan zie je weer die Tjeerd de Groot. Die komt dan weer. En die komt dan weer zonder enig inlevingsvermogen. Zonder enige empathie. Even weer wat boeren terechtwijzen. Met zijn stikstofgeleuter. En dan komt onze vriend Pater Notte. Die wil overal. Die loopt ook met molentjes. Die wil overal maar die windmolens neerzetten. Die wil die hele Noordzee volbouwen. Ja, zo erg. Dat, let op, over 100 jaar. Dan gaan ze zeggen, wat hebben die mensen 100 jaar geleden, wat hebben die allemaal gedacht? Die de hele Noordzee volgebouwd. Maar wat denken ze daar nou in Hilversum? En wat denken ze daar nou bij D66? Dat wij dat allemaal, jullie en ik, dat wij dat allemaal niet zien. Dat wij achterlijk zijn, dat wij het niet doorhebben, dit hele gebeuren, dat hele D66 bastion daar. En dat zit allemaal elkaar maar te promoten en te doen en ook te redden wat er te redden valt. En nou, vrienden toch. Hey, maar ik ga je één ding, ga ik je wel beloven hoor. Dit gaat gewoon doordat wij ons daaraan irriteren. En die ergernis die loopt op. Dit gaat gewoon zo verschrikkelijk averechts werken. Zij denken bij D66. Oh, we zijn goed bezig. Oh, wat gaan we lekker. Nee. Dit gaat precies zo dat komt als een boemerang. Zo hard bij ze terug. Oh, vrienden. Dus erger je nog maar even nu. Ons plezier gaat nog komen.